Goedemorgen allemaal, welkom bij Vlogmas dag 4. Cause we got Christmas soul. Yeah, we got Christmas soul. Yeah. Goedemorgen, het is dus vandaag dinsdag. Ik begin iets later op school, maar ik ga wel gewoon op normale tijd. Omdat ik gewoon nog even wat kan werk kan doen op school. Maar ik moet een beetje haasten, dus ik ga heel gauw de adventkalender nu doen. Ik heb elke ochtend heel erg hoestbuien. In ieder geval, de adventkalender. Lichtje aan. Oh. Ja, lichtje staat aan. Daar gaan we, dag 4. Die is nu al lastig te vinden, denk ik. 5. Aan de binnenkant. Oh, hij zit helemaal beneden. Oeh, het is langwerpig. Oh, dit had ik nog nodig. Een nagelknippertje van de Douglas. Oh, dit is echt heel erg tof. Dit had ik ook gewoon nodig. Dit is echt heel erg fijn. Goed, ook die ga ik weer terugzetten in. Deurtje eraf. Die ga ik er weer in doen. Zo. En dan is het wachten tot morgen. Morgen weer dag 5. Maar vandaag dag 4. En ik heb best wel leuke dingen. Nagellak. Een moisturizer. Een hoe heet dat nou? Zo'n douchemuts. En een nagelknippertje. Het gaat lekker. Goed, onderweg naar school toe. Heel veel tassen bij me. In deze tas zitten alle cadeautjes, want dat heb ik me niet verteld. Het leek mij gewoon een super tof idee. Ik heb het natuurlijk eerst al met elkaar over gehad. Maar het leek mij een heel erg leuk idee om met z'n allen voor maximaal 5 euro een soort advent kerstachtig iets te doen. Dus dat hebben we ook gedaan. Ja. Ik ben een beetje op tijd, denk ik. Ik heb alles al gehaald. Ik kwam net iets over de 5 euro per persoon, maar dat geeft niks. Het gaat om het idee. En ja, ik weet niet wat de rest gaat doen of wanneer ze het gaat doen. Maar ik heb wel gewoon gezegd in de maand december, maakt niet uit wanneer. Geen vaste datum. Alleen in de maand december, dus ik heb het allemaal bij. Ik heb voor iedereen 2 kleine cadeautjes en een zakje M&M's. Gewoon leuk, ik heb ook nog lekker wat te knabbelen. Maar ik ga dus hier naar school toe om eigenlijk mijn video te uploaden. Ik heb me gisteren wel kunnen editen, gelukkig. Met heel veel moeite. Ik ben pas om 11 uur, 11:30 gaan slapen. Het werkte niet echt mee. Maar daarentegen is het nog niet geüpload voor vanavond 7 uur. Dus dat moet ik nog even doen. Dus dat ga ik op school doen. Dan ga ik nog een beetje aan het werk, een beetje filmpje kijken, een beetje rustig aan. Koffietje mee. En mijn bus komt als het goed is over 2 minuten. En ik loop nu zo heel erg snel. Want ik heb heel veel pijn in mijn benen. Maar goed, dat geeft niks. Ik hoop dat ik mijn bus nog ga redden. Niet dat hij zo meteen net ook het hoekje omgaat van mijn neus voorbij loopt. Rijdt. Dan baal ik wel heel erg. Ik heb trouwens het licht van mijn camera iets feller gezet. Dus ik weet niet, is het een heel groot verschil? Normaal is het wel wat donker. Het is natuurlijk ook wel beter. Het lijkt heel licht. Het is nog best donker. Maar ja. Ik heb mijn hoestdrank ingenomen. Dus waarschijnlijk komt dat vandaag allemaal goed. Wat ik ook nog even wilde vertellen. Is ik was vanmorgen de allereerste vlogmasvideo van Jill aan het kijken. Jill van Doren. Alleen, zij liep in de IKEA. En zij loopt met zoveel zelfverzekerheid in de IKEA rond met die camera. Dat is echt... Ik vond het zo, al die mensen die langs haar liepen en vervolgens achter haar liepen, die keken allemaal om van, wat is die aan het doen? Ik vind het zo vet. Ik vind het nog steeds heel erg lastig om in het openbaar te vloggen. Vooral omdat het aan deze kant van het land niet heel erg bekend is. En ik moet zeggen, er wonen best heel weinig jongeren. Dus ik word al heel gauw aangekeken door oudere mensen. En natuurlijk moet je daar eigenlijk gewoon scheid aan hebben.
Maar aan de andere kant denk ik bij mijn eigen van, het heeft toch ook wel weer iets heel engs hoor, om zo rond te lopen. Kijk, nu boeit het me niet, want er is bijna geen hond op straat. Maar normaal, als hier mensen zouden lopen, dan zou ik in één keer die camera hier zetten. En dan weer zo. Dus ja, het is nog steeds wel een beetje eng en wedden. Mijn bus komt zo van die kant vandaan, dus we gaan zo lekker warm de bus in. En ik heb wel lekker een latte macchiato bij vandaag. Goed, wat? Het is mooi. Ojo. Echt vet. Dat laat je toch niet tatoeëren? Zo, dat ben je echt niet goed. Maar goed, we zijn op school. We zijn niks aan het doen, tenminste. Niet enigszins iets heel erg boeiends. Ik ben een outro aan het zoeken, want ik kwam er net achter dat ik nog helemaal geen outro heb staan voor Vloekmes. Dus dat ga ik nu even doen. Ik heb net de helft van de cadeautjes al uitgedeeld, de helft zit nog in de tas. En ja, we gaan niet zoveel doen. Ik heb mentoruurtje te beginnen, rekenen en daarna verpleegkundige rekenen. Nee, dat zijn echt de twee vakken die ik gewoon haat, omdat ik niet kan rekenen. Tenminste, medisch rekenen begin ik wel te snappen, want als jullie vroeg van gisteren hebben gezien, dan hebben jullie kunnen zien dat ik een beetje begin te begrijpen. Wat hartstikke fijn is natuurlijk. En ja, ik zit lekker op school. En het blijft natuurlijk altijd wel een uitdaging wat ik wel en niet kan filmen op school, want ja, het is en blijft school en technisch gezien mag je hier helemaal niet filmen. Maar we doen het gewoon. Niemand die het ziet, want het is rustig in de kantine. Dus, ja. Ik ben trouwens echt benieuwd wat er morgen in de adventkalender zit. Want morgen is een heel klein vakje, volgens mij, als ik het goed heb gezien. De rest, de afgelopen dagen hebben we best wel veel grote vakjes gehad. Dus ik ben heel erg benieuwd wat we nu krijgen met het kleine vakje. Ik hoop ook iets leuks. Niet dat het dan in één keer... Weet je wat ik gisteren heb gekregen? Ja. Een douchemut. Zo'n ding voor over je hoofd als je gaat douchen om je haar terug te houden. Vandaag had ik een nagelknippertje. Dat is wel leuk. Waarvoor zit dat er? I don't know. Ik kreeg in één keer... Ik denk, wat is dat? Een zak. Dus ik haal hem uit elkaar en ik ga het uitpakken. En ik denk, wow. Denk, wat doet dat hier? Maar ja. Misschien is het handig. Misschien ga ik het ooit gebruiken in de maand december. Je weet het nooit. Misschien ga ik douchen en denk ik, nee, mijn haar moet droog blijven. Check dat ding op. Ja, waarom niet? Waarom niet? Kan gewoon. In ieder geval ga ik nu even de video uploaden, want dat heb ik natuurlijk nog niet gedaan gisteren. Omdat het gewoon zo laat was dat ik klaar was met editen en dan moest ik ook nog gisteren die video uploaden. Ik dacht, kom morgen wel, ik heb nog alle tijd, want er gaat natuurlijk vanavond 7 uur pas online. En ik zit te denken om hem in de première te gooien. Om gewoon lekker met jullie mee te kunnen kletsen als jullie de video zien. Dus dat leek me wel een leuk idee. Dus ik ga hem inplannen voor vanavond 7 uur. 19 uur. Ik snap eigenlijk niet waarom ik nu nog steeds aan het filmen ben. Ik ben niet heel veel boeiend aan het doen. Jullie zitten te kijken wat ik eigenlijk aan het doen ben. Maar eigenlijk zien jullie het helemaal niet. Maar goed. Ik ga nog even thumbnail maken. Oh ja. Goed dat ik erachter kwam. Ik moet nog thumbnail maken. Ik ga deze week proberen om bij elke thumbnail een kerstmerch op mijn hoofd te editen. Ik hoop dat het gaat lukken. En zo niet, dan zien jullie het gauw genoeg morgen. Of eigenlijk gisteren. Gisteren, het is niet morgen. Deze komt natuurlijk voor jullie de vorige dag online. Ja. En ik moet zeggen, had ik niet verwacht, maar Vlogmas gaat de afgelopen 4 dagen echt heel erg lekker. Ik had niet verwacht dat het op de een of andere manier zo makkelijk voor me zou zijn. Ik dacht, het gaat hartstikke moeilijk worden in verband met school en de dingen die ik wel en niet kan filmen. Maar het gaat eigenlijk gewoon hartstikke goed. En natuurlijk, de momentjes die ik thuis film, is merendeel natuurlijk in mijn kamer. Omdat mijn ouders niet echt op beeld willen. Wat ik wel begrijp. Maar mijn vader heeft er niet zoveel problemen mee, maar mijn moeder wel. Dus dat respecteer ik ook gewoon. En daar hou ik ook gewoon rekening mee. Maar als ze dan bijvoorbeeld even weg zijn, of ze zijn niet beneden, dan heb ik wel gewoon de mogelijkheid om beneden te filmen. Maar goed, ik ga een thumbnail maken. Ik ga de video online zetten. En dan staat hij in ieder geval klaar voor vanavond. En ik ga een outro maken. En als het goed is, is dan de tijd voorbij en gaan we naar les. Nou, ik heb jullie genoeg bijgepraat deze ochtend. Goed, ik loop inmiddels buiten. En het gaat best oké. Ik ben best wel moe, eigenlijk. We zijn lekker op tijd uit. Dat is altijd heel erg fijn. De dinsdag en de woensdag zijn altijd heel vroeg uit. Ik heb tranen door de kou. Dat heb ik echt heel vaak. Maar goed, in ieder geval lekker naar huis toe nu.
Ik heb niks op de planning staan. Misschien mijn moeder nog iets gaan doen. Mijn moeder is ziek, dus die slaapt er wel. Die heeft vannacht heel slecht slapen. Waarschijnlijk gaat hij zo meteen ook slapen. Ja, mijn planning eigenlijk ook niet heel veel. Ik heb niet zo heel veel te doen. Al mijn werk heb ik al af. Dus eens even kijken wat we nu gaan doen. School hebben pauze. Maar ja, daar heb ik geen last van. Ik ben lekker uit. Ik ga eerst even lekker lunchen. En ik heb heel erg veel trek in een lekker warm hamburgertje op brood. Dus ik hoop dat de tosti-ijzer nog op de aanrecht staat. En anders moet ik hem gewoon even neerzetten. Maar dat komt wel goed. Ik ben thuis en ik heb net even geluncht. Ik heb lekker een hamburgertje gegeten, dus dat is wel heel erg lekker. Ik ben een klein beetje overbelicht. Volgens mij staat het licht af en toe echt een beetje te fel. Maar als ik zo sta, dan zien jullie mij nog. En dat was voorheen niet. Maar ik ben dus thuis en ik ga even lekker mijn onesie aandoen. Ik heb niet zo heel erg veel zin om nog in deze kleding rond te blijven lopen. Dus ik ga lekker mijn onesie aandoen, lekker warm. En dan ga ik even lekker relaxen. Het is 2 uur bijna. Oh, 1:30 bijna. Ik dacht 2 uur. En eventjes, gewoon even lekker relaxen. Ik heb niet heel veel te doen. Ik ben voornamelijk heel erg moe. Ik heb ook best niet zo heel erg goed geslapen. Dus even een beetje chilltijd. Yay! Ik heb mijn onesie aan. Woehoe! En mijn sneeuwpop staat nog steeds op de spiegel. Ik heb lekker mijn onesie aangedaan. Lekker omgekleed. Ik wacht op de postbode. Mijn schoenen zijn waarschijnlijk vertraagd. Maar... Oh, de postbode loopt daar verderop. Yes! Mijn schoenen zijn waarschijnlijk vertraagd. Maar er komt nog een pakje binnen. Waar ik jullie nog niks over kan vertellen. Dat komt deze maand nog. Maar ja, die komt dus vandaag in de brievenbuspost binnen. Dus ik hoop dat die zo komt. Want dan kan ik kijken of die leuk is. Goed, het is inmiddels avond. Ik heb net avond gegeten. En ik zit even boven. Ik moest net even mijn tas inpakken. Ik neem morgen lekker die tas mee. Die tas heb ik al heel erg lang. Alleen die heb ik heel erg lang niet meer gebruikt. Het is een echte leren tas van de Mart. En die is eigenlijk gewoon heel erg fijn. Heel erg groot. Dus die heb ik lekker ingepakt voor morgen. Ik ga zo meteen Mouse naar boven halen. En dat is om een reden. Mouse die zit hem altijd bij mijn vader samen. Mijn vader komt vanavond niet thuis. Dus vandaar dat ik haar bezig houden. Ik ga haar zo meteen hier op de boom zetten. En dan ga ik muziek met haar maken. Ik ga lekker gitaar spelen. Ik ga zingen. En als het goed is gaat zij zo meteen gezellig meedoen. Goed. Let me check wat tijd het is. 6:04. En dat betekent dat ik nog een 30 minuten heb. Dus ik ga in dat 30 minuten even lekker douchen. De papegaaien worden hier altijd om 6:30. Ga even lekker met zitten, kroelen, bla bla. En om 7:00 gaan ze slapen. Maar ik heb nu dus nog een 30 minuten. Dus ik ga gewoon even lekker douchen. Dan hoef ik dat daarna niet te doen. Dan ga ik daarna lekker mijn nagels doen. Ik ga denk ik voor grijs. Gewoon lekker neutraal, maar leuk. En niet zo heel erg opvallend. Ik had nu natuurlijk donkerrood op. Maar die is zo hard gaan slijten. Dat er is gewoon niks meer van over. Dus ik ga even lekker onder de douche. Even lekker opfrissen. En dan ja, zie ik jullie als ik klaar ben. Oké, we zijn ready. Het licht iets hoger zetten. Thank you.
Geen idee. Bijna 7:30. Ik ga editen. En daarna ga ik lekker vroeg slapen. Ik ga ook even een serie kijken. Vlogmas video's natuurlijk. En daarna ga ik lekker slapen. Maar ik moet natuurlijk wel gaan editen voor morgen. Dus dat ga ik niet even gaan doen. Dus ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Ik zie er niet uit. I know. Ik heb net gedoucht. Mijn haar ziet er niet goed uit. Maar dat geeft niks. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Deze video een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie morgen bij een nieuwe Vlogmas. Doeg!